Werken met streekproducten in de keuken heel graag. Mijn zus heeft een aardappelverwerkend bedrijf, dus alle aardappelen komen van bij haar. Die gaan we dan ook met de hand snijden. Mijn vleesleverancier bijvoorbeeld is al 10 jaar dezelfde, dat is Limousin puur uit Schoren. En dan in seizoensgebonden producten, foie gras uit Handzame, werk ik heel graag mee. En in het aspergeseizoen, dan komen al mijn asperges uit Houthuis. Dus streekproducten zeker weten.